sta hier bij het Meulengat in Sluiskil en er staat vandaag een topwedstrijd op het programma. En het gaat daar niet echt om fysieke sport, maar vooral om denksport. Want we gaan hier op hoog niveau schaken. Onze eerste ploeg speelt op het één na hoogste niveau. We zijn afgelopen seizoen gedegradeerd, maar we hebben nu weer een goede kans om te promoveren naar zeg maar, de eredivisie van het schaken. Meesterklasse heet die. Wat best bijzonder is voor een niet gesponsorde club natuurlijk. En dat is eigenlijk een situatie die we nu al zeker 3 decennia volhouden. Dus steeds tegen de top aan. De enige manier om echt absolute top te worden is er toch geld in stoppen. En dat hebben we tot nu toe niet willen doen. Ja, het schaken is echt razend populair bij de jongelui. Kinderen willen gewoon leren schaken. Het is gekomen met corona, dus zijn ze online gaan spelen. En nu worden echt op heel veel scholen wordt er gewoon schaakles gegeven. Zelfs binnen de lessen, binnen het curriculum eigenlijk. Ik ben eigenlijk 5 jaar geleden begonnen met schaken. Dat was een beetje dus vanuit de coronaperiode eigenlijk. Toen begonnen meer mensen dat te doen. Dat vond ik heel leuk. Toen ben ik dus bij de schaakvereniging gekomen. En ik denk dat toen ik ongeveer 1,5 jaar à 2 jaar bij de schaakvereniging zat, dat het echt wel beter erin komt. Dat ik toen echt wel een stuk sterker ben geworden. En dat ik dus nu vanaf dit niveau ongeveer speel. Ja, dat horen we vaker, die coronaperiode. Was dat bij jou ook een moment dat het wat in een hoge versnelling ging? Nou, ik ben gewoon met schaken tijdens de coronaperiode. Daar ben ik echt pas begonnen met schaken. En dat heeft langzaam opgebouwd dat ik begonnen bij een club te spelen hier in Maden. Dus, ja. En online doen jullie ook veel schaken? Hartstikke veel. Ja? Ja. Bijna elke dag 1 partij sowieso. En heel veel puzzels, heel veel studies, heel veel analyses. En jij ook veel online? Ja, laatst is het wel wat minder. Want je merkt dat er een heel groot verschil is tussen online schaken en nu zo op in het echt schaken, om het zo maar te zeggen. Ja. Dus maar vroeger wel heel veel, ja. En wat is dan dat verschil? Nou, ten eerste tijdscontroles. Bij echt schaken heb je echt wel snel een partij die wel 3, 4, misschien zelfs 5 uur kan duren. Online doe je dat vaak niet zo snel. Dan pak je vaak een tijdscontrole van 10 minuten per persoon per partij en dan, of 5 zelfs, en dan gaat de tijd veel sneller. Heerst er ook bij jou nog een beetje wedstrijdspanning misschien wel? Ja, zonder meer. Als voorzitter voel je toch het gewicht van de hele club af en toe op je schouders drukken. En ik moet wel zeggen dat de meeste spanning heb ik nog over de vraag of het met de elektronische schaakborden allemaal goed komt. Een van de moderne ontwikkelingen is dat je de partijen, als je elektronische borden aanschaft, live kunt uitzenden. Wat wij vandaag ook met ons eerste team doen. En dat wordt ook wel voor over de hele wereld gedaan. Hè? Ik hoorde net op Brazilië, geloof ik. Nou ja, we hebben ooit een Nederlandse Braziliaan, dus iemand die heel lang geleden geëmigreerd is naar Brazilië, die hebben we wel in onze geledingen gehad. En die volgt ongetwijfeld nog steeds de partijen van ons eerste team, ja. Wat verwacht jij van vandaag? Kan je zomaar een paar uur bezig zijn? Ja, waarschijnlijk wel. Als de tegenstander het heel goed vol kan houden, of ik moet het heel goed volhouden, dan kan het zo 4 of 5 uur lang aantikken. Heel veel succes. Ja, dank jullie wel. Succes. Hè? Ja, dankjewel. Ja.